prachtige donderdagmiddag. Een uurtje hebben we gereden vanuit Paramaribo. Het verkeer viel hartstikke mee. De weg hier naartoe was mooi, zonnig. We hebben zelfs zoals mij bij op de weg gezien. Maar we zijn eindelijk aangekomen in Santigro. Voor mij de eerste keer hier Oh, in Santigro. jammer. En omdat ik de boodschap kreeg in Paramaribo dat ik naar Santigro moest komen. Futagaka Sekotori. Dus ik zit vandaag op balkon met de enige echte, voor mij een hele eer, want ik heb zijn naam vaker gelezen. Ik heb vaker over hem gesproken en de groep. En dat ik vandaag hier mag zitten is voor mij een hele eer. Dag meneer Luti Landveld. Dag Rosita. Fafi. Wel, midden, is het? Ja. Onkruid vergaat niet, hè? Dank u wel voor de uitnodiging. Dank u wel dat ik hier mocht zijn. En alvast bedankt voor die kasikotori, want dat is erg belangrijk. Ja. Maar kom begin. Ja, ja. Wat is uw naam? Alle namen willen we weten. Wel, ik heet Landveld Marius Ludwig. Oké. Mijn muzieknaam in Omalobi was Attila. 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 Oké. Ja. En u bent geboren op... Ik ben hier geboren op Santigro, maar toen was Santigro district Suriname. Op 3 juli 1944. Bigiari dit jaar. Met Gods wil, Ja. in juli. Ja. Als de heren daarboven dat beslist, dan is het Bigiaria. Dus dat we dansen wel kasikono. Wel, wat wil je anders dansen? Nee, leuk. Oké, en u zegt dat Grong was toen district Suriname. Kunt u vertellen over uw jonge jaren hier in Santigro? Een beetje over Santigro, het dorp zelf, hoe u opgroeide. Nou, Santigro is als het ware Suriname in het klein. Oké. Vanwege de economische situatie van toen was Santigro een van de dichtstbijzijnde Marondorp. Dus als je geld wilde verdienen toen, economie, dan moet je naar Santigro. Oké. Want om met een boot naar Uitkijk te gaan, Coriaal naar Uitkijk, is het maar een uur, 1,5 uur varen met de Coriaal. En als je houtblokken had, dan is het 1 water noemen we dat. Ja. App tot app, dan ben je op Uitkijk. Oké. Maar die andere heren van die andere gebieden, zoals boven Marowijne en boven Suriname, zijn 3 weken onderweg voordat ze Paramaribo bereiken. Als ze vandaar kwamen met 100 blokken hout, hebben ze 50 wanneer ze in Paramaribo zijn. De helft weg. Oh. Vooral boven de Falla en, en zo. Ja. Zo is Santigro dus een dorp met alle groepen van het binnenland. Saramakaners, Okaners, zelfs Creoolse namen heb je hier. Zoals mijn naam, Landveld, Wijnstein, Neon. Oké. Het zijn Creoolse namen, mensen die hier kwamen voor medische doeleinden. Die bleven achter. Van mijn Sinteken vrouw, van mijn Sinteken sa, van mijn Sinteken brada. Zo heb je dus alle groepen hier. Ik ben hier op school gegaan. Tot mijn 15e. Ja, maar toen had je... Ik gebruik dat woord school, maar het is bijna geen school hoor. Het was gewoon beperkt lager onderwijs. Het was niet eens GLO. GLO is gekomen 1961. Oké. Terwijl de school is opgericht op 27 maart 1927. Oh. Ja, mijn vader was toen 19 jaar toen de school begon. De school begon met 6 leerlingen toen. En dat was hier in het dorp? Nee. Ietsje bovenaf. Oh, oké. Die mensen wilden geen mengelmoes met de paters. Oh. Vanwege hun culturele uitingen. Oké. Ja, maar vindt dat de pater ook een jazz Ja. weet je? Toen ben ik school daar.
gestikt. Ietsje bovenop. Men noemt daar alingi. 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 Nou, ik ben nog op school gegaan tot mijn 15e. Vond de pater me goed om naar de stad te gaan. Om verder te gaan studeren, maar mijn vader kon het niet betalen. Want mijn vader die ging al op de Willy Brothers School. De toen Paimoni scoren. En hij moest 3,50 per maand betalen. Voor zichzelf? Of voor u? Voor mijn broer. Oh, uw broer. Voor mijn Oké. broer. Ja. En dan kon hij niet permitteren om nog voor mij te gaan betalen. Want die man had geen baan. Ja. En had 11 kinderen. Ik ben de middelste. Mijn oudste is 6 januari jongstleden 89 geworden. Alsjeblieft. Ja? Ja. En zo vond de pater me goed. Want wij werden toen getoetst. Hè? Knappe jongens. Oké, ben je knap? Je wordt misdienaar. Begin die Latijnse liederen en Latijnse gebeden uit het hoofd te leren. En het moment dat je dat kon, dan zei ik de pater van, oh, deze is knap. Hij moet weg. Kunt u nog Latijns praten? Nog een beetje. Zegt u iets dan? in Latijn? Confitior. Susipiat dominum. Hey. Orato frateres. Ja. Dat betekent bidbroeders. Oké. Ja. Oké. Ja, Dus. zo ben ik naar Paramaribo gegaan. Wilvinstraat, waar nu het gerechtsgebouw is. Ja. Daar was vroeger een gebouw tegenover. Had je Unstijf. Daar heb ik mijn ontwikkeling gehad bij de fraters van Unstijf. Dat was een internaat daar. Voor kinderen? Voor jongens vanuit het binnenland. Oh, okay. Want die jongens in Paramaribo die willen niet meer naar het binnenland gaan om lessen te draaien. Waardoor wij van het binnenland naar de stad moesten om te gaan studeren, om terug te komen als leerkracht. Oh. Ja, en toen had je dus 16 jongens daar bij het internaat. 4 Keriolen, Saramakaners, 4 Aukaners, 4 Arawaka, 4 Caraïben. Als één Caraïb geslaagd is, moet hij terug en dan komt er een andere. Als Saramakaner geslaagd is, gaat hij terug, komt er een andere. Zo was het. Mijn 15e, mijn 19e ben ik teruggekomen als leerkracht Oh. hier op school. Voor de lagere school? Voor de lagere school. Ja. Heb ik les gegeven in de eerste klas, omdat dat komt niet vaak voor dat een heer les geeft in de eerste klasse. Maar ik had mijn opleiding van Raad van Sciences van de Leonardo School. En ik kon het beter zelf dan die dames. Toen hebben we ze daar geplaatst. In mijn 3e jaar ben ik met mijn pupillen van de eerste klas overgegaan naar de 3e klas. En dat was 1 oktober 1963. Ik vond het welletjes, want ik kwam in een geschil met de pater, want ik wilde teruggaan om even te gaan studeren en terugkomen. Maar ik ben vond van, dat zou niet kunnen. Heb ik gezegd, oké. Er zijn opties, dat woord gebruiken we niet, ook opties. Opties, ja. Kwam meneer Spalburg hier. Spalburg was toen korpschef, korpspolitie Suriname, na Jamie Douglas. Heb ik hem gevraagd. Hij kwam hier met een Amerikaanse inspecteur van politie. En toen de tijd word je niet zomaar inspecteur van politie in Amerika. Mijn kleur. Ja. Dus daar was hij een echte. Toen heb ik hem gevraagd dat ik politieman wilde worden. Zeg van, maar hoe kwam je erbij om politieman te worden? Vanaf ik op school ging, had ik 2 in mijn mind. Of leerkracht of politieman. En je bent beide geworden? Ja. Oké. Ik heb bij de politie gediend vanaf 1966 tot 2008. Ik heb alle korpsjes meegemaakt. Jouw minister, jouw president heb ik gekend vanaf zijn 23e. Okay. Toen ik terugkwam van Apeldoorn. Ja. Moest ik ze distinctief in orde maken. Mooie carrière gehad dus bij de politie. Ja. Oké. Ja. Nou, en nu bent u lekker met pensioen natuurlijk. Ja. Ik ben al vanaf 1 februari 2008 ben ik hier. Ja, want u woonde natuurlijk toen in Paramaribo. Ik heb mijn huis aan de Duitsbruglaan 94. Oké, en toen besloot u dus, ik ben met pensioen. Ik heb altijd gezegd van, wokomatu, weet je wat het betekent? Wokomatu, werkgebied. Oké. Paramaribo is werkgebied, Santigro is mijn huis. Dus ik kom zeker terug. En ik ben teruggekomen. Oké, mooi. Zal ik je iets vertellen? Vertel.
Vanaf 5 februari 2008 heb ik nooit meer aan de Duisburglaan geslapen. Mijn eigen huis, mijn eigendom. Dus u gaat, u doet wat u moet doen en dan komt u terug. Terug. Maar u overnacht niet meer? Nee. Ik heb niks meer in Paramaribo te zoeken. Ai, dan is die lobby voor uw dorp, dat is echt, ja. Oké. Oké, nou hebben we een beetje kennis met u gemaakt, wat u allemaal heeft gedaan professioneel, om vooral brood op tafel te zetten, want daar ging het om. Ja.